mooie pop. Daar hebben we een verhaaltje over. Jente, zou je het beginnen lezen willen? Ja. Even had een pop, een sloppenpop van Lapkes. En die pop heet van Klaas. Klaas is heel linig. Je kan de knapste kunstjes maken. Sjochpaken, zei Eefke. Klaas kan ik heel heeg springen. Zag heeg dat er het plafond onrijtje kan. Eefke liet het zien. Ja, de vlucht Klaas al de loft in. Kan Paken dat ik? Paken beziekt het. Een heel iets eindje. Dat is net zo knap. Klaas kan nog vol neer. Sjoch, je kan zien skonken als een sjaal om zijn nekken draaien, zei Eefke. Dat kan Paken ik net. Paken kan de knibbel, maar krek naar de noor staan loeken, maar vierde slag het net. Nou komt het mooiste keusje, zei Eefke. Klaas kan de Jerm en ik in een knoop dwang. Doe maar, de knoop. In een knoop, doch eens hem. Klaas doet de knoop Jerms achter de reg. Ratsch! Wat is dat? In één keer had Eefke de erem van Klaas in de hand. De erem zit net meer aan Klaas vast. Eefke schrikt er een beetje van en maakt er haast van goorlen. Stil maar, zei Paken, ik maak je de erem van Klaas er wel weer aan vast. Mijn nullen en mijn trieën. Dan is Klaas weer helemaal heel gelukkig. Dat kan Paken wel.